Roel Kessels, jeugdprins en Hazekeutel. Martineplatz, beste logeeraccommodatie. Het is vandaag 14 januari, dit is het PLMA-journaal. Het verkeer wordt steeds drukker en kennis van verkeersregels is harder nodig dan ooit. Daarom houdt Veilig Verkeer Nederland een verkeersquiz. Leerlingen van het basisonderwijs uit de gemeente Venray, Bergen, Venlo, Peel aan Maas en Horst aan de Maas nemen het tegen elkaar op. Er zijn 2 voorrondes en een finale ronde. De eerste voorronde is op woensdag 23 januari in Janssen Dans- en Partycentrum. 6 basisscholen uit de gemeente nemen het tegen elkaar op. De scholen die tijdens de voorronde een eerste of tweede plek behalen, mogen door naar de finale op woensdag 6 maart in de Witte Hoeve in Venray. De winnende school krijgt een beker en mag op 6 juni meestrijden om de Limburgse titel. Gistermiddag werd tijdens de jeugdzitting van de Hazekeutel het jeugdtrio gepresenteerd. Het was een drukte van belang in de foyer van de Venrayse Schouwburg. Voordat het jeugdprinsentrio bekend werd gemaakt, was het eerste beurt aan het jeugdboerenbruidspaar. Dit jaar komt het duo van schutterij het Zandakkergilde Sint-Jan Venray. Time Lamers en Ilse Krijnen zullen op dinsdag 12 februari in de Onecht verbonden worden. Gefeliciteerd, jullie zijn het jeugdboerenbruidspaar van 2013. Hoe is dat? Leuk. Ik vind het leuk om te feesten. Gewoon losgaan en zo. En zijn jullie nou ook echt verliefd op elkaar? Nee. Nee, ik ben niet anders. Ik ben ook niet anders, maar ja. Wel zin in de carnaval? Heel veel zin. Ja. Want ik doe het vorig jaar deed ik het ook heel veel en zo. Dus ik ga het gewoon leuk maken. Ook werd gisteren de Orde van de Hazekeutel uitgereikt. Het beeldje werd dit jaar overhandigd aan Wim Lensen. Hij zet zich al jaren in voor de Venrayse jeugd. Wim voelt zich vereerd met het ontvangst van de orde. Geweldig. Vooral voor degenen die in de organisatie ons helpen. En het is eigenlijk een beloning voor kindervakantiewerk, zo zie ik het tenminste zelf. Wim was jarenlang jeugdleider en bestuurslid van de jeugdcommissie bij SV Venray. Daarnaast was Lensen penningmeester en voorzitter van kindervakantiewerk Venray. Wim haalt hierbij veel voldoening uit het werken met kinderen. Het leukste is het genot van de kinderen. Hoe je ziet dat de kinderen genieten. En de oorsprong van kindervakantiewerk was dat het voor minder draagkrachtigen was. Dat hebben we ook geprobeerd om de contributie altijd, of de bijdrage heel laag te houden. Dus je ziet ook een hele grote deelname. En je ziet gewoon kinderen genieten van de week. En na een goochelshow van Magic M was het dan zover. Het Prinsentrio kwam op het podium om het jeugdprinsentrio te onthullen. De op 29 juli 1998 als zoon van John Kessels en José Kessels, geboren jonkheer Johannes Coraline Maria Kessels als Roel de Noster. De Hazekeutels vieren dit jaar dus carnaval onder aanvoering van prins Roel Kessels. Hij wordt bijgestaan door de adjudanten en 2 goede vrienden Mike van Gaal en Dani Litjes. Hoe kennen jullie elkaar? Van school en van voetbal. Want jullie voetballen samen? Ja, Dani en ik voetballen samen en Mike van school. Jeugdprins Roel speelt daarnaast gitaar en doet aan zaalvoetbal. De sportieve jongens hebben al veel zin in de carnaval. Wat voor carnaval gaan jullie ervan maken? Ja, een biestig mooi hè. Wat is jullie motto? Komt een Hazekeutel doet het goed, is een rode leven goed. Iedereen in de zaal kon na afloop van de bekendmaking het trio feliciteren. Op zondagmiddag 10 februari om 4 uur heeft iedereen nog de gelegenheid om een handje te schudden. Dan houdt de jeugdprins zijn receptie in de jeugdtent op het Henseniusplein. En dan nog 2 korfbaluitslagen van het afgelopen weekend. Oranje-Wit won zondag in de korfbalovergangsklasse A met ruime cijfers van Blauw-Wit, 18-9. Op de duidelijke thuiszege van de Leunse ploeg viel weinig aan te merken, want Oranje-Wit was herenmeester en won verdiend. Door deze fraaie zege is Oranje-Wit de trotse koploper met een maximale score van 16 punten uit 8 duels en blijft daarmee op titelkoers in de overgangsklasse. SVOC 01 begon in diezelfde klasse het nieuwe jaar minder voortvarend.
Door een 7-8 nederlaag tegen de Merels kon SVOC 01 niet in het spoor blijven van koploper Oranje-Wit. Tegen de gasten uit Melderslo keken de SVOC-korfbalsters al bij de rust tegen een 3-5 achterstand aan. Na de pauze kwam SVOC 01 terug tot 7-7, maar moest toezien dat de gasten via een strafworp alsnog de zege pakten. Door de nederlaag moet SVOC 01 voorlopig afhaken in de strijd om de titel. Vakantieboerderij de Martineplatz in Merselo is afgelopen woensdag uitgeroepen tot beste VKBO logeeraccommodatie 2012. Tijdens de vakantiebeurs in Utrecht werd de prijs aan het echtpaar van Os uitgereikt. Dit werd gedaan door een koppel uit het programma Boer zoekt vrouw. Een bijzondere verrassing voor beiden. Het was heel apart, want ja, je staat er met 6 genomineerden. En boer Martin was er met zijn Wilma. En ja, die hadden het bord vast met een foto van het bedrijf wat had gewonnen. En ja, wij zagen het helemaal niet. Toen op een gegeven moment zag ik het, want toen hielden ze het bord naar onze kant toe. En toen zei ik, ja Piet, we hebben de prijs. Onvoorstelbaar, ja. Waar zijn jullie op beoordeeld? Waarom zijn jullie de beste geworden? Ik denk op de uitstraling van de binnenaccommodatie en ook de uitstraling van buiten als je aankomt rijden naar ons toe dan. De logeeraccommodatie bestaat nu 5 jaar. 2012 was een goed jaar voor het bedrijf, mede door de Floriade. Piet en Leonor denken dat 2013 een moeilijker jaar wordt, maar wellicht kan deze benoeming het aantal gasten wel laten groeien. Nou, we hopen natuurlijk wel dat die prijs natuurlijk meer gasten trekt. En dat ze komen ervaren wat wij hier hebben. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt bewolkt. Er komen perioden met wat sneeuw. Overdag zijn er ook nog wat perioden met lichte sneeuw. Verder is het bewolkt en is het lange tijd droog. Het kwik komt niet boven het vriespunt. De wind is matig. Het blijft de aankomende dagen koud met maximumtemperaturen rond de 0 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond.